Schiermonnikoog staat bekend om zijn prachtige natuur. En dat willen ze graag zo houden. Maar er zit een soort ammoniak in de lucht. Jan-Willem Erisman die onderzoekt naar mogelijke oplossingen en kwam uit op extensiveren. Extensiveren is eigenlijk dat je minder doet. Intensiveren is dat je steeds meer doet, meer produceert, meer. En extensiveren is dat je minder gaat doen. Erisman wil dan naar een systeem waarin de melkveeboeren haar zelfs bedrippen kunnen. Dus net meer gas van de wal helje voor de kei, maar de veestapel zal iets horen dat de boeren on haar eigen gas genoeg gaan. Als je meer biodivers wil gaan, je bedrijfsvoering wil gaan doen, dan zal je dat moeten doen met minder koeien. Voor de boeren zal dat wel even wennen wezen. Iedereen is toch opgevoed, ook zeker met mensen, agrarische ondernemers, dat je gericht bent op meer, zoveel mogelijk van je land. En steeds meer eigenlijk. Nou, dit ga je omdraaien, dus dat is al. En dat werkt tegen je gevoel en je opleiding in. Dat moet ook in je hoofd eerst omschakelen. We zijn hier met 7 verschillende boeren. Dus dat is ook direct niet klaar. Het is ook niet dat alle boeren precies op hetzelfde niveau zitten op dit moment. Er moet ook de tijd voor nemen. En die tijd vind ik dat we de boeren zeker moeten gunnen. De nieuwe bedrijfsvoering zal ook financiële gevolgen hebben voor de boeren. Er binnen investeerders nodig. Boeren die gaan toch door een dal, die moeten een verandering doormaken. Dat kost geld, dus daar moet bij geholpen worden. Ze kunnen helpen bij de opzet van een van de oplossingen. Bijvoorbeeld een zuivelfabriek hier op het eiland te ontwikkelen. En daar mee helpen te investeren of die zelfs te runnen, dat kan ook. Van een beetje is het onderzoek gepubliceerd. Erisman wil takken hier los met het plan. Maar Safir is het nog net. Wij hebben nu de eerste stap gezet. Heel veel andere mensen om ons heen zullen hierna ook heel veel stappen moeten gaan zetten. En als iedereen hier aan mee wil werken, denk ik dat we samen met heel veel anderen een heel mooi toekomst voor de veehouderij op Schiermonnikoog tegemoet kunnen gaan.